Goedendag iedereen en bedankt voor het kijken naar mijn toolshopfilm. Als onderwerp van mijn toolshopfilm heb ik de asynchrone motor gekozen. Dit hoort bij het vak elektriciteit. Ik heb voor dit onderwerp gekozen omdat deze motor in de praktijk van elektriciteit zeer veel voorkomt. Het vraagt dan ook een zeer grondige studie. Ik vind het een heel boeiend onderwerp omdat het dan ook niet te missen is in onze maatschappij. Zonder motoren zouden er geen auto's kunnen rijden of werktuigmachines kunnen functioneren. In mijn secundaire school heb ik ook veel met motoren gewerkt. Er valt veel over te vertellen, zowel over de opbouw als de werking ervan. Ik ga proberen er niet al te diep op in te gaan, omdat er heel wat variatie is tussen de verschillende motoren. Ik ga me in mijn toolshopfilm vooral focussen op de belangrijkste punten van de asynchrone motor. Ik dank jullie voor het luisteren. Aan de hand van dit instructiefilmpje ga ik jullie tonen hoe je een video in PowerPoint steekt. Eerst en vooral open je PowerPoint. Zodra je PowerPoint open is, klik je links van boven op invoegen. Daarna klik je rechts van boven op film. Kies film uit bestand. Kies je film. Hierna krijg je een melding te zien met de vraag: hoe wilt u de film in de diavoorstelling laten beginnen? Klik op de gewenste knop. Zo steek je een video embed in PowerPoint. The electric motor. It transforms... Transforms electricity into the powerful rotation that runs machines like saws, conveyor belts, and pumps. It's so strong that it can lift objects twice its own weight, 3 meters off the ground, in a second flat. But the amazing thing is, there are absolutely no mechanical parts inside the motor. To create that powerful rotation, it uses nothing but magnets. Seems incredible. But how? The electric motor, it has just two main components, the stator and the rotor. The rotor is the rotating component that gets attached to machinery like saws and pumps.
The stator turns the rotor by performing two astonishing feats. First, the stator generates an electric current in the rotor without any parts touching. Next, the stator turns the rotor without any moving parts. To understand it, let's take it apart. The stator is a hollow cylinder. Inside, three copper wires are wound in three different pairs of coils, threaded all around the stator's inner wall. When the motor is plugged in, electricity flows into each pair of coils, one after the other. That's key, because when an electric current passes through a copper coil, that coil becomes a magnet, an electromagnet. With these three pairs of electromagnets, the stator can make enough electricity flow to power the rotor. Here's how. The rotor is a solid cylinder that sits inside the stator. It has a series of highly conductive aluminium rods embedded in its surface. The stator's electromagnets must make electricity flow into those aluminium rods to power the rotor. To do that, those magnets must be in motion close to the rods. But the thing is, the coils never move, because the stator never moves. Okay, so how can those magnets be in motion if the stator never moves? The stator has to simulate motion. The pairs of copper coils only become magnets when electricity flows through them. The stator never sends electricity through all three pairs at the same time. It switches them on and off, one after the other. They become magnets one after the other in an overlapping pattern all around the inside face of the stator. The magnets simulate the motion of one pair of magnets spinning along the stator's inside wall. They're like ghost magnets, flying around the rotor at a rate of 30 turns per second. That's 1,800 RPM. Those ghost magnets generate electricity in the rotor's rods without moving an inch. Once the stator provides the rotor with electricity, it uses the electricity to force the rotor to rotate, still without any moving parts. The three pairs of copper coils lie directly across from each other on the inside face of the stator. Each time electricity runs through a pair, they create a magnetic field. That means the electric current in some of the rotor's aluminium rods passes through this magnetic field. The current can't stay there. The force of the magnetic field pushes the current in the rods away at a right angle to the field. The current moves, so the rods move, and so does the rotor. As each pair of the copper coils magnetizes in turn, it causes a chain reaction. It pushes on the rods, and that makes the rotor move. The electric motor is a miracle at the heart of many types of industrial machinery. It transforms electricity into the rotational force that drives heavy-duty saws, pumps, and conveyor belts. And it does it using just two parts. Even more amazing, those parts never touch each other. They don't have to, thanks to the power of electromagnets. The electric motor, a real force to be reckoned with.
In dit vertelmoment ga ik jullie uitleggen hoe ik de toolshop heb ervaren. Ik vond de toolshop een leuke opdracht. Toen we de opdracht kregen, leek het mij niet al te moeilijk. Je moest wel veel doen, maar voor mij was het niet zo'n grote uitdaging omdat ik al veel ervaring heb met de programma's die we moesten gebruiken. Omdat ik hier al veel ervaring mee had, vond ik het wel leuk om de verschillende opdrachten van de toolshop uit te voeren. Ik heb wel veel bijgeleerd over het onderwerp dat ik gekozen had. Ik moest allerlei informatie hierover opzoeken en het overzichtelijk in PowerPoint en in Impressie plaatsen. Dat was wel heel informatief. Ik heb wel gebruik moeten maken van de instructiefilmpjes over de bronnen in APA en WebDetective, want daar was ik nog niet erg van op de hoogte. De instructiefilmpjes van de tweedejaarsstudenten hebben mij daar goed mee verder geholpen. Alsook vind ik het handig om te weten dat zoiets als WebDetective bestaat. Dit kan later nog goed van pas komen om de betrouwbaarheid van een website te achterhalen. Bedankt voor jullie aandacht.